Hoorn, het vitale handelscentrum van West-Friesland, herdacht op feestelijke wijze het feit dat het 600 jaar geleden stadsrechten kreeg. Vele gebouwen, zoals de hoofdtoren aan de haven, hebben daar in Hoorn de eeuwen getrotseerd. Zij herinneren aan het grote verleden van dit stadje, dat eens een sterke veste was, omgeven door een diepe gracht. Het in renaissance-stijl opgetrokken Sint-Jans-gasthuis, dat dateert uit 1563, is een van de vele bezienswaardigheden van Hoorn. In de gevel van de 17e-eeuwse Bossuhuizen zijn friezen aangebracht, waarin Hoorns aandeel in de strijd tegen de Spanjaarden, de overwinning op de vloot van Bossu namelijk, is uitgebeeld. Voor het kloeke waaggebouw en schepping van bouwmeester Hendrik de Keizer rijst het beeld op van Jan Pieterszoon Koen. Aan dit pleintje ligt ook het West-Friese Museum, met zijn speelse barokke gevel. Hoorn, dat nog altijd een geliefde pleisterplaats is voor de beoefenaars van de watersport, vierde zijn 6e-eeuwfeest onder meer met een oud-Hollands waterfestijn, het admiraalzeilen voor ronde en platbodemjachten op de voormalige Zuiderzee. De rijke maritieme historie van de stad herleefde onder de oude hoofdtoren, waar de gevangen genomen admiraal Bossu aan wal ging tijdens de herdenking van de slag op de Zuiderzee, het hoogtepunt van de feestelijkheden. In triomf voerden de watergeuzen de Spaanse vlootvoogd en zijn schepelingen door de feestvierende stad naar de gevangenis. De schoonheid van het 600-jarige Hoorn werd nog verdubbeld door een artistieke illuminatie van de vele gebouwen die Hoorn maken tot een van de schilderachtigste steden van ons land.